Welkom dames en heren. It is the Kreeft Seizoen. This is the Lezing voor de Steenbok, Stier en Maagd. Nou, dames en heren, er is heel veel dat is aan de gang. Nou, sommige van jullie aardemensen hebben iets mee te maken met een ramlie of boodschappen vrouw en een ramlie of boodschappen man. Mensen is nou achtergekomen wat deze twee mensen hebben gedaan. Mensen nou recognize dat deze twee mensen zijn bevrienden en kennen elkaar. Dus in de eerste week, we zien de energie van zien the on the view van een andere persoon. En het heeft mee te maken met een couple. En mensen nou recognize dat deze couple heeft geen voet op te staan. Het is een ramlie of bullshit person. Mensen nou recognize dat deze couple heeft gelicht en bedikken. Jullie aardemensen hebben zoveel informatie en evidence aan deze mensen. En mensen, jullie gaat de zware van de waarheid gebruiken om te laten zien dat deze mensen spreekt de waarheid niet. Dan we zien de energie van een ramlie of bullshit person en een man. Mensen nou recognize dat deze twee mensen create some sort of a rechtszaak. En de rechtszaak en some sort of a legal document is niet gebaseerd op feiten. Mensen nou recognize dat de boodschap de vrouw is de moeder van een jong Leo. Mensen is nou van op de hoogte dat de Leo en de waterman had some sort of a connection. Some sort of a liefde connection. Dus in de derde week, de week van de 6 tot en met de 12, mensen hebben nou inzicht, informatie en is nou achtergekomen dat de moeder is nog steeds leven. Mensen nou recognize dat de Leo gedragen documentatie van een dode vrouw, dat zij is niet van op de hoogte en dat de echte moeder is nog steeds leven. Mensen recognize dat deze boodschap de vrouw, hoe ze is in Nederland terechtgekomen, is niet onder de juiste grounds. Geen succes voor deze vrouw, ramlie of boodschap de vrouw. Iets wordt gedaan waar ze reisdocumentatie en informatie wordt gecanceld van haar en haar kind, omdat mensen is nou van op de hoogte dat haar en haar kind hadden niet de waarheid gesproken. In de week van de 13 tot de 19, mensen krijgen en recognize dat geen succes voor deze ramlie of boodschap person. Mensen hebben inzicht en recognize dat deze ramlie of boodschap person have some sort of a reisdocument of vergunning gekregen aan de volste manier. Dat dit is de informatie van jullie aardemensen. Dus dit is een grote ding dat gebeurt in de Kreeft Seizoen. De Kreeft Seizoen komt op met heel veel informatie dat komt even boven water. Wat mens is nou van op de hoogte wat een vrouw en zijn dochter, een vrouw en zijn kind heeft gedaan. Mensen nou recognize dat de waterman geheim is dat de waterman probeert some sort of a reisdocument aan deze jonge Leo om te geven. Deze jonge Leo probeert om weg te gaan en ze wordt geblokkeerd en ze kan niet binnen of buiten gaan. Oké? Dus mensen is nou van op de hoogte en kom achter de geheim van de waterman en deze young Leo. Dat deze waterman en deze young Leo had some sort of a affair. Okay? Deze waterman en deze young Leo had some sort of a liefdesrelatie of verkering gehad. En mensen is nou van op de hoogte omdat nou de problemen is de Leo in de problemen en de Leo probeert om te vluchten en de authority heeft de Leo geblokkeerd dat hij of zij kan nergens gaan omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze Leo en deze boodschappenvrouw heeft gedaan. Dus informatie is nou boven water gekomen over some sort of a fraudulent legal document dat een Leo is gepakt met. Mensen hebben nou inzicht en krijgen inzicht over een situatie. En nou is van op de hoogte. Dus a tower moment is here. Omdat mensen nou recognize wat deze boodschap de vrouw en deze man heeft gedaan. En mensen nou hebben inzicht over deze boodschap de vrouw en deze man. En some sort of a legal documentatie dat ze heeft allemaal gecreëerd. Dus ik zie geen succes, omdat de geheim is nou uit over some sort of a geheim liefste relatie dat was aan de gang.
Mensen is nou achtergekomen dat een man had some sort of een liefderelatie met een Leo. En Leo is nou in paniek. Mensen nou krijgen inzichten wie deze Leo is en wie is de moeder van een Leo. En mensen is nou van op de hoogte en krijgen heel veel informatie surrounding een Leo en its moeder en wat een Leo en zijn moeder heeft gedaan. Dus er is geen liefde, dames en heren. Jullie zijn zoiets als echt. Ik heb geen liefde te geven. Wat jullie hebben gedaan is niet van toepassing. Jullie hebben echt duidelijk gezegd dat een waterman was niet goed bezig. Mensen is nou van op de hoogte en krijgt inzicht dat de waterman was echt niet bezig. Deze Leo mensen recognize hoe devious deze Leo is en wat deze Leo heeft gedaan. Jullie krijgen huge succes in de tweede week, omdat in de tweede week mensen is nou van op de hoogte. De tweede week is de week van de 29 tot en met de 5. En mensen hebben inzichten over wat precies is gebeurd. Dat is de week van de 29 tot en met de 5. Mensen krijgen inzichten om wat is onder de tafel is gebeurd. En wat mensen had gecreëerd. En de mensen is nou van op de hoogte. Mensen hebben inzichten. Mensen krijgen inzicht in een groep mensen. En wat deze groep mensen zit te doen. Dus dames en heren. Heel veel van jullie is nou van op de hoogte. Hoe mensen bepaalde activity creëren, oké? En hoe ze vragen mensen om informatie van andere mensen te accessen. Dat is niet van toepassing, oké? Wat mens is niet van op de hoogte is dat jij mag iemand anders data en informatie niet accessen zonder de toestemming van dat persoon. En obviously daar is een groep van mensen dat nemen het op on zichzelf om iemand te chaos on an other person in een ander person leven te creëren en te creëren heel veel chaos zodra die persoon problemen voor een andere persoon en deze mensen zijn kapot, oké? Dus daar is heel veel informatie dat komt even boven water. Mensen krijgen inzicht aan wat een groep mensen heeft gedaan. Deze groepen mensen zijn nou in problemen gekomen. Deze groepen mensen proberen om te vluchten. Maar het is zo dat de overheid zegt, nee. Deze mensen moeten best wel behandelen op de manier dat ze hebben dingen mishandeld. En ze moet best wel, zoiets is, ze willen een voorbeeld van deze mensen even laten zien van wat deze mensen heeft gedaan. Dus dames en heren, het is een season waar in de season jullie komen achter dat er was fraud. Daar was oneerlijke spelletje dat mensen doet met andere mensen data en informatie. En mensen nou krijgen inzicht hoe mensen access andere mensen informatie zonder de toestemming van degene, oké? Dus dat is some sort of an underground groep van mensen dat creëert chaos voor anderen. En mensen is nou van op de inzichten van wat andere mensen doen, dat was niet gebaseerd op feiten. Dus daar is heel veel chaos in deze Kreeft Seizoen voor jullie harde mensen, omdat jullie harde mensen gaat naar precies die te uitzoeken de kern van de waarheid in een situatie. Jullie harde mensen is zoiets als nee, we laten het niet zo gaan. We moeten best wel weten de feiten over wat is hier aan de hand, wat mensen is aan het doen. Jullie mensen zitten zoiets als nee, we willen gewoon de eerlijkheid en de waarheid over wat is hier gebeurd. Dus heel veel van jullie zit zoiets als we willen weten precies wat is gespeeld. We willen zien wie heeft informatie geaccess, wie heeft data geaccessen, dat ze hadden geen toestemming om deze informatie te accessen. Dus het is een geheim liefde, er was heel veel geheim de liefde. Mensen nou recognize wat de waterman en de Leo heeft gedaan.
En mensen nou recognize dat de waterman en Elia had some sort of a verkering. Mensen nou recognize hoe devious a boodschatten en a ramly of boodschattenman is and was. How deze mensen zit fraudulent in legal documents te creëren. Mensen is nou van op de inzicht in deze Kreeft Season. Namaste.